lopen samen door. Ik zal hem strak houden. Afgelopen woensdag was in ouderencentrum De Kemphaan de eerste editie van het Venraaise Repaircafé. Na de officiële opening werden onder meer strijkijzers, stofzuigers en bladblazers gerepareerd. Iedereen in Venray en omgeving kan langskomen met huishoudelijke spullen, textielkan, stoelen en dat soort dingen. Iets wat kapot is, gereedschap, elektrisch gereedschap, kunnen ze komen brengen. We hebben de stelregel, alles wat door de deur kan, je kunt het zelf dragen, mag je meenemen en dan kunnen wij kijken of we het kunnen repareren. We zijn een aantal maanden geleden begonnen met het idee verder te ontwikkelen van het repareren van spullen die eigenlijk nog te goed zijn om weg te gooien. En die met toch een kleine handigheid wel gemaakt kunnen worden. We worden een beetje verleid tot het aanschaffen van nieuwe spullen door allerlei websites en winkels die met vrij goedkope spullen voorkomen dat mensen ook nadenken van kan ik het oude wat ik heb nog gebruiken. Dat is een beetje idealistisch lijkt het. Maar ik denk dat het wel goed is dat we stilstaan bij het gebruik van grondstoffen. We kunnen dat denk ik verstandiger doen. Qua repareren, gooi je zelf dingen makkelijker weg of denk je altijd eerst repareren en dan als het echt niet meer kan, dan gooi ik het pas weg? Ja, ik had vroeger met name met mijn zus altijd ruzie, want ik haalde alles uit elkaar. Ik probeer het eerst te bekijken, ook als het niet nodig is. Maar ik ben wel zo, ik haal het eerst uit elkaar, kijken of het te repareren is. En soms is het op een hele makkelijke, eenvoudige manier te repareren. En als je daarmee naar een winkel zou moeten of naar een reparatiebedrijf, dan zou dat heel kostbaar zijn, terwijl het zo simpel is. Dus ik heb daar wel altijd veel interesse in gehad om iets proberen te repareren. Ja. En natuurlijk hebben we allemaal ons eigen netwerk en daar zijn we mee begonnen. En er waren veel mensen die al meteen enthousiast reageerden. Er is daarnaast een hoop promotie al op gang gekomen, waar mensen ook spontaan zelf gereageerd hebben. En voor je het weet, in de diverse media, noem het maar op, hebben mensen het telefoonnummer gebeld of de website www.repaircafevenray.nl en die hebben zich aangemeld en daar hebben wij contact mee opgenomen. En we hebben uiteindelijk op dit moment zo'n 20 vrijwilligers die er veel plezier, want dat heb ik al gemerkt, en lol aan beleven om de mensen in Venray te helpen met het repareren van spulletjes. Het Repaircafé wordt gedragen door diverse vrijwilligers met verschillende expertises. Ook Ger-Piet Wiegerts steekt de handen uit de mouwen. Nou ja, dan kijken we of we het op kunnen lossen. Kunnen we het niet oplossen? We zijn met een heleboel, dus er is altijd wel iemand die er dan toevallig wel verstand van heeft. Of meent verstand ervan te hebben. Dus, ja, nu zegt ze schuiven het onder mijn neus. Wat is er onder uw neus geschoven vandaag? Nou, tot nu toe is er onder mijn neus geschoven een noodverlichtingje. Wat dan opgeladen moet worden. Die het niet meer deed. Nou ja, met het uit elkaar halen bleek en het doormeten dat de akkertjes die erin zaten, daarnaast een wekker, maar die had al een heel leven achter de rug. En daar hadden ook al meerdere mensen aangezeten met als gevolg dat er ook losse draadjes in zaten. Dus daar konden we niet meer volgen, dat helaas. Een beetje eenvoudig koffiezetapparaat, dat is gemaakt voor weet ik hoeveel kopjes. En dan gaat er iets heel simpels kapot. En dan is het vaak, koop maar een nieuwe. Hè. En je ziet dus nou toch ook hier, dat koffiezetapparaat, dat kan toch ook gemaakt worden. Hè? We hebben er al gemaakt, omdat ze pas een uurtje bezig zijn. Dus, en mensen lopen blij naar huis. Nou, leuk toch? Het is altijd spannend, hè? Iets voor de eerste keer te doen. En als je dan ziet hoeveel mensen al iets aanbieden hier en hoe enthousiast iedereen is en hoe prettig de sfeer is, dan ben ik een heel happy mens en dat zijn we allemaal. Het Repaircafé is iedere laatste woensdag van de maand, van 1 tot 4 in De Kemphaan.